Ik stier vaar door in het juster, met mijn lampion en ik luister. Komt u nog in, ik in niks jen, hoor ik weer voor het eentjuster. Ja, het is Sint Martinus en dus brandt Milanke. Het is wat tijd voor. Check! Check, shock en ontdek! Ja, prachtig hè? Sint Martinus is joertdij een echt jochjesfeest. Maar hoe het feest correct ontstaan is net duidelijk. Er is een verhaal over Martinus die op een koude winterdag zijn mantel door de midden fiekt en de helden onder een ereme man houdt die koud in de sneeuw zit. Troch deze dieet is Martinus heel erg verklaren. En sinds Jedi, 11 november, is nog steeds een feest waarbij de band wat krijgt. Snop eens gewoon. Als in deze check zorg je goed pepermuntjes maken, get aliet om watskippen en zorgen wij bij de watersportbank in Snits. Dit alles en meer. Nice van deze week. Verliezen weken is er op een gediek een jonkje van 5 jaar vast komen te zitten in Dreeuwzaan. Een voorbijganger zegt het jonkje zitten en had hem redden. Opeens hoor ik die jongen het roepen. En hij probeert wat te zwaaien. En ja hoor, dan zie ik die jongen gewoon tot borstkashoogte in die modder verzopen. Een beetje tranen in de ogen en zo. Dus dat was best wel heftig. Het weer lastig genoeg van Jelmar om het jonkje uit de Dreeuwzaan te loeken. Het zoon komt uit de vijver in het park. Die wordt op dit stuit uitbaggeren. Na de reddingsactie is het plak uitzetten met hikken en linten. En er wordt waarschuwen met boeren. Het jonkje had gelukkig niet, maar hij is wel heel bot skrokken. Hij wordt het nou eerst maar even ergens zoos. Deze week. Een heel soort oelen jendeer in het verkeer. Ze strikken del op pjelsjes jonkende sneldik om op moezen te jagen. Vaak vlenen ze de night in een auto of een vrachtauto aan. De oelen werkgroep ziet het al 5 jaar naar een oplossing om de oelen van de pjelsjes uit te krijgen. Opzetstikjes maar stiekels op de pjelsjes helpen net. De oelen blijven uiteindelijk doch zitten. Maar het lijkt erop dat de oplossing voen is. Een roemdraaiende buis op de pjelsjes dat een oelen echt net op stil zitten kan. Maar nou kunnen we er net meer op zitten. We maken er een oude plak op zitten, daar op die peel. En mocht er dan over de dik vliegen willen, het er hichten om naar de andere kant te gaan. We filmen het, we gaan het met volcamera's gaan we het volgen. Slag het, dan wordt in die nieuwe rotondes in de Jouren, wordt het daar direct aanpast. Deze week. Vorige week tientje kregen de band van de Thomas van Aquino's kwallen in Snits les in tosken poetsen. Nou, dan haal je die tabletje haal je zo meteen uit het plasticje. Dan doe je hem in je mond en dan ga je er heel goed op sabbelen. Sabbel je op een tabletje. Waar is dat nou goed voor? We moesten een tablet innemen en dan kon je kijken wat je nog heel goed moet poetsen. En moest je nog veel goed poetsen? Ja, want ik vind het 's morgens gewoon niet echt zo leuk om tanden te poetsen, maar 's avonds doe ik het wel heel goed. De tosken roze kleuren is dus net goed poetst. Dat kind dus beter. Kijk, de meeste kinderen poetsen echt alleen maar zo, een beetje schuim. Maar je moet echt het tandvlees wel meepoetsen. Nu weet ik dat ik het 's morgens wel beter moet doen. Ja, goed poetsen jongens en famkes, want al dat zoeken van die Sint Martinus snoepjes en muntjes is vanzelfs heerlijk. Maar het is echt heel gevaarlijk van je in tosken. In het Piepermuntenfabriek in Snits draait en rattelt het overal. Er moet heel wat gebeuren voordat een piepermuntje klaar is. Het begint met suiker. Nou, suiker, als er gewoon in een deeg dorst, dan bloedt dat net aan elkaar zitten. Daar is dus een plakmiddel voor nodig. En daar gebruiken we een Arabische gom met gelatine oplossing voor. De suiker, Arabische gom en gelatine worden mixed met water. En dan komt er piepermuntolie bij. Dit recept is geheim en leidt ergens in een kloes, zodat de orenpiepermuntmakkers de olie net stiekem nijmeidje kennen. Als alles mixed is, krijgt dit mooie witte deeg. Dit is pepermunt. Dit kerst in principe gewoon eten. En is dit lekker? Ja, dit is pepermunt.
Dit is de smaak van kinkpepermunt. Heerlijk. Smaakvol, hè? De 7 pepermuntklonten rol je naar de volgende machine. Hier wordt van de deeg een mooie rjochte lapen maken. De stampers zetten de nammen op het deeg. En dan worden de rondjes uit de deeg drukt. Nou, hier begint het al heel erg op pepermunten liedje, hè? Kinkpepermunt, kan niks zien. Maar het is nog zacht. Dus het moet nog even droogje. Dit droegje bad verderop. Hoe en hoe lang het droeg het, mij wij net veel meer. Want ook dit is een geheim. De muntjes binnen nou hut en roeglier van de boon. Ze kunnen twee kanten op. Naar de inpakafdeling of ze komen in deze grutte bakken terug. Hier bewaren we nog wat extra pepermuntjes voor de inpak, zodat de machine nooit stil komt te staan. Die mensen die horen in de gaten dat de machine goed moet rennen en dat de pepermuntjes goed in het roltje komen. Dus als er wat meer is, kunnen ze ingrijpen, kunnen ze zorgen dat het bolwerk goed rent. Hier rol je de roltjes dan van de baan af en we zien ze hier rollen. En Reinoud, hoe is er hier? Ja, ik ben gek op pepermuntjes. Oké, ja. Oh, bedankt, Adrie. Natuurlijk. Jongen, wat een waar. Ha, goeie Tom. Hoi. Waar ben wij hier? We zijn hier in Skierdergoers. Dit is een vogelhut, een vogelkijkhut. Ja, dit is een heel mooi plek om vogels te observeren zonder ze te verstoren. Maar er was nooit te lood praten, dit soort plekken, want dan is het gewoon dat ze vervliegen. Dus we moeten altijd een beetje flusteren? Het altijd een beetje stil wezen, ja. Wat heeft u daar voor boek, Tom? Ja, dit is een boek, daar kunnen mensen inschrijven wat ze zien hier in deze hut. Misschien. Ian had zelfs een C aan het jongen hier. Dat is nog maar kwart lien. Ze schreeuw ik oordel wat. Ja, ze schooien op het warm en alles, maar ja goed. We hebben jou dat ze in het boek schrijven. En hebben wij er ook nog wat om. Is hier altijd wat te zien, Tom? Ja, Onyx is er altijd wat te zien, maar ja, op het moment lijkt het vrij rustig. Maar als je maar geduld hebt, komt er genoeg voorbij vliegen. Want zo, daar vlieg ik al wel wat. Misschien komt daar liet ik wel voorbij vliegen. Eens even zien. Nee, Tom. Aliet is in Dokkum. Is Bonifatius daar net vermadden? In Dokkum? Hé, Aliet, best wel een boodschapje. Hallo, ja. Wat gebeurt is er nou en dan? Maar dit keer niet van mezelf. Of van die man? Nope, voor de voedselbank. De komende weken kan elke niet een boodschap doen voor de voedselbank. En die kunnen dat eten dat we uitdelen om mensen niet zelfs te meer geld hebben om goed eten te kepen. Ja, en denk nou niet, dat valt wel wat mij. Waar gaat er niet genoeg geld om eten te kepen? Nee, Reinoud. Koffie? Wist u dat? Ian op het zien bijna nu slongen. Onder de jaarmoedergrens libbet. Ian op het zien. Dat is een heel soort. Thee, maak ik haar. En onder de jaarmoedergrens dat het shirt net genoeg geld in huis om knappe kleren te kopen. Of goed eten of voor een sport. Of om een mooi boek of leuk spul te kopen. Koffiemok. Ian op het zien. Basta.
zit ik op mijn listje. Als het 30 bent in een kloshuis, binnen dat dus 3 bent per klos. Ja, gemiddeld, hè. Want de binnenplakken, dwarpen, staatswieken, het van de minder jermoeder vlak komt. Wacht, Ries. Deze. Maar er zijn ook plakken dat het volle meer is als gemiddeld. Vlees in blik. Ik neem knakwassen. En om die mensen te helpen met een extra doosje vergezen bradskippen, is er dus de voedselbank. En die helpt hun woord overal bij. Bij fabrikanten die bij restanten zitten, bij supermerken die het woord voor jou dat onverkeerbaar is, maar echt gewone mensen, lief als Do en ik, die wat extra bradskippen doggen en die inleveren je bij de voedselbank. De komende weken is er een grote actie. Mensen te vreten, bradskippen te dwan en in te leveren bij de voedselbank. En dit doen een heel soort supermerken om mij. Maar ik ben de jongen bij Gelieks en omroepen. En die samelen die bradskippen en brengen het voor die naar de voedselbank. Zodat azen in de koude, maar ik dure wintermannen die meesten wat extra eten en drinken krijgen kunnen. Het is dus vol belangrijk dat spulkepers het even bewaren worden kunnen. Dat niet te gauw hoe de datum is. En dat het spul is, ja, dit meisje echt wat onthaal. Van die dingen die je altijd boven broeken kennen. Wat een goed idee. Ja, hè? En Omroep Friesland doet echt bij. Je kinderen vanaf 8 december je bradskip naar de omroep brengen. En die zwaagt dan dat het bij de voedselbank te lonen komt. Nou ja, en ik sta hier in Dokkum, dus ik breng het denk ik alleen wel. Dikke doei! Oh ja. Nou weet ik het wel, maar Ali kan wel rustig onder, want de actieweek meer van 8 tot en met 19 december. En dan kan elke een haar samelen eten naar de omroep brengen hier in Ljouwert. Dus, betekent een leuke actie. Check, shop en ontdek! We hadden het nou één keer net alle jelieke roem. En dan is het mooi dat we elkaar helpen kunnen. Zoals bij de voedselbank. Weet je hem dat er echt speelgoedbanken, waterskootbanken binnen? Oren als neun koest in broek de waterskoot in snits bij de waterskootbank inleveren. Als hij te hem geen geld had om eten te kopen, hij zal heel dal geen geld om waterskoot te kopen. En daarom binnen waterskootbanken ontstaan, zoals deze in Snits. Ja, we hebben hier een soort winkel. En het is alle waterskoot, alle meestal tweedehands. En dat kunnen de ouders inbrengen. En dan gaan we het sorteren. En dan komt het in deze winkel en dan kunnen de band, waarvan de ouders het net kunnen vertellen, die kunnen je dan 1 keer in de maand waterskoot uitkomen zieken. Die kunnen misschien krijgen, genoeg eten geven. Maar ja, een band met wel kennen watje. Dus dan vinden we het wel heel erg belangrijk dat ze je dan wat waterskoot kennen uitzieken. Friesland had nou 3 waterskootbanken en deze in Snits weer verliezen hier de eerste. Jood binnen er alle band die het waterskoot inleveren. Dat kan letter voortjoen worden om baan uit eermere gezinnen. Was je graag horen bij een helpen met waterskoot? Ja, dat wil ik ook graag doen, ja. Waarom? Omdat ik vind dat de band die haast niks had, dat die wel wat had om te brad zien en dat soort dingen. Ja, alles wat ik net met broek, dat kan wel vet. Mag ik het aanpakken? Ja. Nou, dankjewel. Wat doe je hier? Dat soort dingen. En wist wel waarvoor dit is? Voor liedje bandjes. En wat is er met die bandjes en hoorn dan? Kunnen hij geen speelgoed kopen. Oké, en nou brengen je hem hier gewoon waterskoot heen? Ja. Ook de 11-jarige Wianne en haar 8-jarige neefje Kevin uit Twiesel brengen Jood waterskoot naar de waterskootbank. Vorig jaar weer de Sinterklaas aan het vieren. En toen vregen we zo hoe de band naar de heiden die de grote geld had cadeautjes keepje voor de band. En toen zijn die mama's zijn nou die kersen net krijgen. Nou, dat dachten we waarom doen we volgend jaar net het bejaardenskoot. Weet we nooit bejaard dat jou van die band die dat net kennen.
De twee organiseren daarom verleden weken een inzamelactie op Harnskwallen CBS de Oorrin. Een heel soort band leverden alle Jebuarteskort in. Wel 2 auto's vol. Wianne en Kevin vinden het net lastig om al dat kwart naar voort te gaan. Nee, want dat oor daar bliert van wordt, dan vind ik dat net erg. Wil je hem graag oor bij hen helpen? Heel graag. Wie haar alle jaar op Jatterskort in huis, maar er ben ik mensen die haar net zo vol op Jatterskort, omdat ze dat net gewoon betalen kennen. En dan ja, is het wel leuk om die ook wat te gaan. Er wordt je het heel wat Boarteskort delbracht. Hoi. Hoi. Ik wou hier even brengen. Dat is die manier. Het is allemaal nieuw. Nou, super. Ik zei dat ik denk bij de vrijwilligers neer. Dus is goed. ja. Nou, is goed. Oké. Doeg. Bij de Boarteskortbank kist dus voor Gees Boarteskort uitziekje. Maar dat mij net elke niet. Dan moest dan wel een verwijsbrief van de voedselbank ha. Zo'n 100 gezinnen maakt ze hier gebruik van. En dat worden er elke morgen meer. Er binnen dus nou al zo'n 150 Frieske band die terug de Boarteskortbank nou boartje kennen. Wianne en Kevin willen daarom graag nog wat zitten in de band die het letter deze morgen Boarteskort opheljen zullen. Ja, dat er veel plezier met de Jatterskort moeten hebben. Ik hoop dat ze gewoon heel leuk met de Jatterskortjes, of met het Jatterskort kennen bijatje en dat ze er volle plezier mee hebben. Misschien hast ook ik nog wel Boarteskort lezen, dat is net met mij Boartest. Breng het dan maar in Huitemem naar de Boarteskortbank. Daar verstaan het minder van, een oor wordt er wel beter van, dan binnen we alle keer weggelijk. De dagen dat ze het brengen en heilig is, zit op www.speelgoedbankfriesland.nl. Dit weer voor deze week. Goed poetsen, dan check ik je morgen weer weer. Houdo! Een gitaar, ik maak het zo. Hij doet het nog wel. Ja.